We zitten op het terras bij Cynthia McLeod, die in februari de eredoctoraat verkreeg van de Universiteit van Suriname in Letteren en Geschiedenis. Deze opname was in december 2023 opgenomen. Ze is 87 jaar en we dachten dat het goed was om met onze dokter Cynthia McLeod een gesprek te hebben over waar het allemaal begon, waar het schrijven allemaal begon en wat ze heeft met België, met Vlaanderen. Geniet ervan. Ja, België is voor mij heeft een belangrijke rol. Niet het land op zichzelf, maar mijn zijn in België. Eerst als ambassadeursvrouw was voor mij heel belangrijk en heeft eigenlijk een hele belangrijke stoot gegeven. Eigenlijk moet ik zeggen, Hoeveel jaar terug? bijna moet ik zeggen, daar is het schrijverschap begonnen. Hoeveel jaar terug? We zijn daar gekomen in 1982. Moeilijke periode. Precies een paar weken ervoor. Oké. En dat heeft er allemaal mee te maken. Toen is dit vreselijke gebeurd in Suriname. Ja. En je weet wat gebeurd is. Nederland heeft zijn handen afgetrokken van Suriname. Toen, toch? Ja. En België was hierover zeer verontwaardigd. Het land België. De regering. De Vlaamse regering. Want dat doe je niet. Maar goed, toen is België eigenlijk ingesprongen. En heeft gezegd, oké, want wat was er? Er stonden Surinaamse studenten gingen studeren in Nederland. Ja. Dat was vanzelfsprekend, toch? We hebben Nederlands onderwijs gekregen. Ja. Iedereen Ja. ging studeren Ex-kolonie. in Nederland. Ja. En dat kon toen. Maar toen werd het opeens onmogelijk. En dan moest je verschrikkelijk veel geld betalen. Nou, waar hadden die mensen het? En ze kregen ook geen visum, alleen mensen. Nou, en toen heeft België meteen gezegd, wij willen al die studenten hebben, laat ze maar naar België komen. En toen is een grote golf Surinaamse studenten naar België gekomen. Maar gaat u even terug naar de periode dat u en uw man... Ja, dus toen waren wij net in België. Ja. Nou, wij hebben een heleboel van die studenten opgevangen. Dus mijn man heeft meteen dingen georganiseerd voor de Surinaamse studenten in België. Wat voor soort dingen? Nou, bijeenkomsten. Ja. Dus toen, ze kwamen bij ons en echt, de ambassade is je huis. De Surinaamse ambassade is je huis. Als je problemen hebt, als er iets is, kom bij ons. Kom, wij gaan je helpen. Ja. En het mooie was, heel veel van die studenten die kwamen waren mijn oud-leerlingen van het lyceum. Hè? Ja. Dus we zijn overspoeld geworden door Surinaamse studenten. Ja. Maar dat was op zichzelf heel goed. In Brussel? In Brussel, In Brussel, ja. Dat was op zichzelf heel goed. Dus en wat gebeurde er? De Universiteit van Antwerpen had een literair tijdschrift. Elk jaar gaven ze een literair tijdschrift uit. Mm-hmm. Maar laat me eerst zeggen, ik ben gevraagd geworden om een college te geven, Surinaamse literatuur, aan de Universiteit van Antwerpen. En de Universiteit van Antwerpen gaf elk jaar een literair tijdschrift uit. En toevallig was het zo dat voor het jaar 1982-1983 was het thema van dat literair tijdschrift was de grote overtocht, slaventransporten. Oké. Dus ze zijn natuurlijk ook bij mij terechtgekomen, allerlei dingen vragen. Ze hebben het goed bestudeerd en zo. Maar ze hebben aan mij toen gevraagd om voor dat tijdschrift een artikel te schrijven over de taalsituatie in Suriname. Nou, dus ik heb geschreven over dat er zoveel talen zijn en hoe de taalontwikkeling en hoe het Sranang tot stand gekomen is en zo. Dus dat heb ik geschreven.
En die persoon die de redactrice was van dat tijdschrift, Ja. is naar mij toe thuis gekomen, is bij me gekomen, samen met een van die studenten, dat was Renate de Vries, Ja. om dat artikel te halen. Ja. En toen ze bij me was een jonge vrouw, toen begon ze dingen te vragen. Dus ik begon een heleboel dingen te vertellen over Suriname en de geschiedenis van Suriname en zo. En toen zei ze tegen me: mijn gus, u weet zoveel en u weet het zo geweldig goed te vertellen over de geschiedenis van uw land en zo. Waarom schrijft u niet een geweldige historische roman? Toen zei ik: oh ja, dat ben ik wel van plan hoor. Ik ben al bezig ermee. Ik ben alleen nog niet begonnen. Toen zei ze: u bent nog niet begonnen? Ik zei: nee, maar ik ga dat wel doen. Nou, oké. Ze heeft dat artikel genomen. Wat is die naam van die mevrouw? Ria van der Rouwera. Oh ja, ze heeft me eerst nog gevraagd. Ik had haar verteld over de begrafenis van mijn grootmoeder. Ja. En toen heeft ze me gevraagd en ik had haar verteld. Maar de begrafenis van mijn grootmoeder was heel bijzonder. Ja. Toen heeft ze dat om het te schrijven. Toen heb ik het geschreven. Ja. Dat heeft ze ook gepubliceerd in dat blad. tijdschrift. Ja. En toen heeft ze me gezegd van: je weet zoveel. Waarom schreef je niet een geweldige historische roman? Want je kan zo geweldig schrijven. Toen zei ik: ja, ik ben van plan, maar ik ben alleen nog niet begonnen. Ze is weggegaan. 2 dagen later belt ze me op. Ben je al begonnen aan die historische roman? Ik zeg: nee, nog niet. Ja. Maar wanneer gaat u beginnen dan? Ja, ik ga beginnen. 2 dagen later belt ze me weer op. Bent u al begonnen? Ik zei: ik ben nog niet begonnen. Maar wanneer gaat u beginnen dan? En toen dacht ik: nou ja, laat me beginnen. En toen ben ik begonnen, Rut. En ik had in een week 80 pagina's. Wauw. Ik kon niet meer stoppen. Zo. En toen kwam ze weer. En toen belde ze weer. Toen zei ik: ja, ik ben begonnen en ik heb 80 pagina's. Je moet komen luisteren. En toen is ze weer gekomen. Ze zijn hele goede vrienden geworden. Ja. En ik las ervoor. Dus zo is het begonnen. Okay. En dat boek Ja. is geworden Vaarwel Merodia. Oké. Ja. Ja, Ja. dat boek is geworden Vaarwel Merodia. Dat was uw eerste boek dus. Dat is echt het eerste boek dat ik geschreven Ja. heb. En dat was de eerste keer. Maar, kijk, ik zei altijd: je moet als je schrijft, als je historische feiten hebt, je moet de echte feiten weergeven. Daarin mag je niet fantaseren. Nee. Dus, en dat doe ik ook hoor. Ja. Ik schrijf wel romans en ik laat die figuren reageren natuurlijk op die feiten, maar ik verander de feiten niet. Nee. Hè? Dus als je in mijn roman gaat lezen en de gouverneur zei dat en dat, bet your life dat heeft de gouverneur dat echt gezegd heeft. Op die en die dag. Ja. Want dat heb ik dan gevonden en dat staat daar. Hè? Maar u deed waarschijnlijk onderzoek in. Dat is het. Ja. Want ik wilde, kijk, dat weten jullie waarschijnlijk niet, maar er was een wet in Suriname ten aanzien van documenten en archiefstukken. Ja. Archiefstukken mochten in de koloniale tijd geen 100 jaar in Suriname blijven. Daar hadden we geen archief. Pas na 1900 zo, toen pas zijn stukken in Suriname gebleven. Maar waarom niet? Vanwege het klimaat, denk ik hoor. Oh ja, klopt. Dus al ons oude archief, alle notariële stukken, dus alle notariële archieven, alle kerkboeken, alles was in Holland, in het Rijksarchief. En doordat mijn man ambassadeur is geworden in België, Brussel is 2 uur met de trein naar Den Haag. Ja. Kon ik naar het Rijksarchief gaan en daar echt onderzoek doen. Ja. En dat heb ik ook gedaan, jaren. Zo. Hè? U bent 10 Dus jaar daarom gebleven in. Nee, nog veel langer, want we zijn eerst geweest van 1982 tot 1984. Ja. En toen zijn we in 1984 naar Amerika gegaan, tot 1986. 86 en 87 was ik in Suriname. Ja.
En in 88 zijn we weer naar België gegaan. Ja. En toen is mijn man overleden in 1991. Ja. En toen ik die tweede keer in België was, toen was na de revo, Ja. was de situatie in Suriname verschrikkelijk erg. Dus toen ik in 1988 weer als ambassadeursvrouw in België kwam, Ja. alles in Suriname was verschrikkelijk moeilijk. Er was niets, dat weet je. Alleen rijden. Ja. Huh? En, Nou, en postpakketten toen- uit het buitenland. En toen, want België heeft, laten we zeggen, Vlaanderen heeft Suriname omarmd. Nadat Nederland heeft gezegd, Suriname zijn handen heeft afgetrokken van Suriname, heeft Vlaanderen, heeft België, maar natuurlijk de Vlaamse kant van België, heeft Suriname echt omarmd. Ja. En van alles gedaan. Heeft Om u wel Suriname te- idee en laat me- hoeveel Surinamers ongeveer in die tijd? Toen in het begin waren er niet veel, maar ze zijn toen gekomen. Maar ik kan je ook uitleggen waarom. Ja. Het heeft allemaal te maken met Belgische politiek zelf. België is een tweetalig land. Ja. Je hebt de Walen in het zuiden. Brussel is een tweetalige stad. Ja. En je hebt de Vlamingen in het noorden. De Vlamingen zeggen altijd, wij verdienen het geld. Maar de Walen maken het op. Allebei in België is het zo dat er van alles 2 ministeries zijn. Oké. De Waalse en de Vlaamse. Ja. Nou, ontwikkelingshulp was een ministerie in die tijd. Hè? En natuurlijk, al die ontwikkelingsgebieden zijn vroegere koloniën. Ja. Maar die spreken allemaal Frans in Afrika. Dus de Franse afdeling van Ja, ontwikkelingshulp, die zorgde voor al die... hun ontwikkelingshulp ging naar al die vroegere Belgische koloniën Ja. in Afrika. Ja. De Vlamingen hebben gezegd, onze ontwikkelingshulp gaat alleen naar een Vlaams sprekend land. Nou, dat was Suriname. Ja. Dus vandaar. Ah. Hè? Vandaar dat ze Suriname zo omarmd hebben en van alles voor Suriname wilden doen. Nou, Ja. toen ik de tweede keer kwam, Ja. was er er is een organisatie in Vlaanderen en dat heet alle culturele een bundeling van alle culturele organisaties. Hè? Ja. En Met Suriname dus? Nee, eerst van hunzelf. Oh, oké. Ze hebben culturele organisaties, een overkoepelend orgaan. Ja. En de boekensituatie in Suriname was verschrikkelijk moeilijk, toch? Het ministerie van Ontwikkelingshulp Ja. met deze organisatie hadden besloten dat ze Suriname zouden helpen aan boeken. Ze zamelden boeken in voor Suriname. Suriname. En toen kwam ik net in België. En toen ik dat hoorde, Ja. heb ik gebeld, heb ik gezegd, u moet het wel doen met mij, want ik ben de ambassadeursvrouw en behalve dat, Ja. ik weet precies alles van de boekensituatie, want zo en zo. Ja. Toen ben ik coördinatrice geworden van dat project. Ja, ja. En ze zamelden boeken in. En elke maand was er een vergadering op het ministerie van Ontwikkelingssamenwerking. Ja. En het ministerie van Ontwikkelingssamenwerking had ook een speciale ambtenaar die hierover ging. En toen werd ik gehaald om ook naar die vergadering te gaan. Ja. Ik was erbij. En terwijl die mensen zo bezig zijn, kreeg ik opeens een ingeving. En ik denk bij mezelf, wacht even. Al die Vlamingen gaan boeken geven voor Suriname. Gaan die mensen denken dat we voor het eerst in Suriname een boek gaan zien? Huh? Gaan die mensen denken dat het net zo is als misschien in het dorpje in Afrika? Die mensen weten niet hoe het is in Suriname. Dus toen heb ik gezegd, luistert u. Wij missen boeken. Ja, Suriname mist boeken. Laat me u goed één ding zeggen.
Je kan iets pas missen als je het al had. Als je iets nog nooit hebt gezien, ga je het niet hebben. Ga je het niet missen, toch? Ja. Waarom missen wij zo erg de boeken? Juist omdat we boeken hadden. Wij hebben de leerplicht al gehad in 1876. Wij lezen en schrijven al vanaf 1876. Ja. Waarom missen die mensen boeken? Want vroeger waren boeken naar verhouding goedkoop in Suriname. Ja. Iedereen kon boeken hebben. Ja. En nu kan dat niet meer. Ja. Daarom missen ze boeken. Dus die mensen die boeken gaan geven van Vlaanderen, Ja. moeten niet denken dat Surinamers voor het eerst een boek gaan zien. Ze moeten weten dat we die boeken missen, juist omdat we een ontwikkeld volk zijn. Hè? En toen heeft die man van ontwikkelingssamenwerking gezegd: ja, mevrouw McLeod, u hebt groot gelijk. Er moet voorlichting gegeven worden Ja. over wie en wat Suriname is. Aha. Maar wie gaat dat doen? Nou, moet ik zeggen, ik. Dat gaat u En doen. toen heb ik voorlichting gegeven. Maar behalve dat, Ja. het is aangekondigd geworden bij al die organisaties. Ja. Mensen, ik had binnen no time een programma van jaren. Dus ik zou nog 3 jaar in België moeten blijven minstens om aan al die dingen te voldoen. Ja. En ik ben het gaan doen met al die Surinaamse studenten die daar waren. Ik had ja. verschillende soorten programma's. Ja, ja. Soms ging ik alleen. Ja. Soms ging ik ook met slides en zo. Soms gaf ik kooklessen. Zo. En dan leerde ik ze een Surinaams gerecht maken. En terwijl ik dat Surinaams gerecht, we dat deden, als we het aan het eten waren, dan vertelde ik over Suriname, liet ik slides zien. Ja. Maar soms gaf ik ook een hele Surinaamse show met studenten, Zo. met dansen, met muziek en alles en zo. Ja. Nou, dat heb ik gedaan. En voor jaren te komen. Ja. En in die periode, toen ik dat deed, Ja. is mijn man erg ziek geworden. Oké. En is hij overleden. En, Is hij daar overleden? Ja. Oké. en hij was heel erg ziek. Maar ik deed het nog steeds. En er ging altijd iemand mee, die ambtenaar van ontwikkelingssamenwerking, ging altijd met me mee Ja. als er zo'n avond was. Ja. En ik zie nog zo, ik had net een paar dagen ervoor gehoord dat mijn man heel erg ziek was. Ja. En we gingen, ik had zo'n avond ergens ver in een of andere plaats. En ik zat met die man in de auto. En nadat we die avond hebben Ja. gehad en ik verteld heb en dingen heb laten zien en zo, rijden we terug. Sneeuw! Sneeuw! En in de auto zegt die man tegen me: mijn god, mevrouw McLeod, u bent toch een geweldige ambassadrice van uw land. Wat kunt u uw land toch geweldig mooi etaleren en Ja. alles zo goed uitleggen. Suriname zal wel blij zijn met iemand als u. Ja. En toen heb ik tegen die man gezegd, maar het gaat niet lang duren. Toen zei hij, waarom niet? U hebt toch een programma voor komende tijd? Ja. Toen zei ik, mijn man is heel erg ziek. En het gaat niet lang duren. Nou, mijn man is een paar weken later overleden. En toen mijn man is overleden, toen werd ik opgebeld door de... Oh ja, die man zei tegen me, en als je man overlijdt, wat dan? Ik zei, ja, dan ga ik naar Suriname terug. Ja. Nou, toen mijn man is overleden, ze hebben in België een geweldig ding georganiseerd hoor, voordat we Ja, met ja. het lichaam naar Suriname Ja. zijn gekomen, met de koning en alles erbij. Ja. Ja. En voordat we gingen naar dat ding, belde de minister van ontwikkelingssamenwerking me op en hij zegt tegen me, mevrouw McLeod, er komt een brief voor u. Mhm. En u moet dit meenemen en in Suriname aan de president of Ja, aan ja. de minister van Buitenlandse Ja. Zaken geven. En in die brief stond er geschreven dat die condolences en alles Ja. maar ze vragen, het ministerie van Ontwikkelingssamenwerking vraagt en het ministerie van Buitenlandse Zaken vraagt aan Suriname. Ja. Mevrouw McLeod, mevrouw van de ambassadeur, is een geweldige ambassadrice van haar land. Ja. En ze vragen, en ze heeft dit opgestart, dat nog
En er is een programma voor jaren. Ja. En daarom vraagt België of mevrouw McLeod in een functie benoemd kan worden zodanig dat ze voorlopig nog in België kan zijn. Oké. En En wat was de reactie? ik ben Ja. cultureel attaché geworden Ja. op de ambassade van Suriname in België. En ik heb dit nog 2,5 jaar gedaan. Oké. En ik heb geweldige dingen gedaan. Ja. Jongen, als ik je over die projecten vertel die er gedaan zijn met Ja. Belgische en Surinaamse kinderen hier Ja. en zo. Ja, dus. Leuk. Ja. Nou, Nou, dus dat schrijven mooi. kon doorgaan Ja. en dat onderzoek vooral kon doorgaan. Oké. Hè? Dus Voor de andere boeken. ik heb jarenlang Ja. zoveel onderzoek gedaan Ja. in het Rijksarchief in Nederland. Ja. Nou ja, dat zelfs de mensen van het archief dachten dat ik daar werkte. Ja. Nee, maar dus Ja, dus zo is België, het gegaan. België Ja. is een hele belangrijke stad voor mij geweest, hoor. In uw schrijfcarrière. Ja. Maar oké, kunt u me de relaties, de sociale, dus behalve die Surinamers die daar naartoe kwamen, ook een beetje de reacties van de Vlamingen zelf Ja, kijk. op Surinamers een Kijk, beetje kijk. schetsen. Ja. Toen we de eerste keer naar België gingen, was mijn dochter 10 jaar. En heel bewust hebben we er niet naar een internationale school gestuurd. In Venezuela was ze wel op een internationale school. Oh, dat is ook op zichzelf een mooi verhaal. Ja. In Venezuela, we waren daarvoor in Venezuela. En Venezuela was toen rijk. En het beste land van Zuid-Amerika. Ja. En er waren internationale scholen, onder andere was er een Engelse school. Ja. En in die Engelse school was er een kleine Nederlandse afdeling. Waarom? Omdat in die tijd, in de jaren 70, had Venezuela was bezig met hun telefoondingen te specialiseren, optimaliseren. Ja. En daarvoor hadden ze in dienst aangetrokken ingenieurs uit België. Allemaal jonge mannen, jonge mensen. Oké. Dus er waren heel veel, allemaal Vlamingen. Er waren dus heel veel Vlaamse jonge mensen met jonge kinderen. Ja. En die gingen dus naar die school. Aha. En toen is mijn dochter, er waren ook een paar Nederlandse kinderen, maar het waren overwegend Vlamingen. En mijn dochter zat toen in de eerste klas, is op die school terechtgekomen. Dus mijn dochter sprak ook Vlaams. Ja, zo. En we zijn heel goed geworden met die mensen. Ja. En we hebben ook hele verschrikkelijke dingen meegemaakt. Want een kindje is vermoord, het beste vriendje van mijn dochter. Het kind dat elk weekend in ons huis was. En dat ene weekend dat hij niet bij ons was, is hij gepakt door mensen. En iemand heeft hem verkracht en vermoord. Begrijp je? Dus we hadden met Belgische mensen, Al banden. behalve dat met dit ding, een geweldige band. Ja. Ik vond het verschrikkelijk. Die mensen zijn meteen weggegaan. Ik heb die mensen niet meer gezien. Ja. Mijn kind is er ziek van geworden, want dat kind was elk weekend in ons. Traumatisch. Ja. En toen hoorden we, na een paar jaar dat we naar België gingen, het eerste ding dat ik ook ben gaan doen, ik ben deze mensen gaan opzoeken. Ah, oké. En die mensen, die vrouw, mijn God, die vrouw me omhelst. Die vrouw zegt, het is net alsof God het gebed verhoord heeft. Want ze heeft altijd gezegd, ze wil ons weer ontmoeten, ze wil ons weer zien. Weet je? Ja. Dus wij hadden een hele goede Ook band. een persoonlijke band met... Ja. En mijn dochter is dus naar een interviewer, naar een school gegaan. Ja. En naar een school in België. Over dit ding. Van dat jongetje dat vermoord is. Wij geloven dat al die Belgische kinderen, al die kinderen die toen met elkaar in de klas gezeten hadden, sommigen zijn naar andere landen gegaan, wij geloven dat ze allemaal elkaar weer gezocht hebben. Ze hebben allemaal weer contact met elkaar.
soort Huh? reunie. Ja, en ze Geweldig. appen elkaar, ze schrijven elkaar. Wat? Hè? Weet je? Heel bijzonder. Ja. Dit is zo'n belangrijk deel van hun leven geworden, dat dit met hun vriendje gebeurd is. Dus Ja. dat vergeet je nooit. Ja, in die jongere jaren, Ja, daar doe ja, je... ja. Nou, ja, dus ik had wel contact met Vlaamse mensen. Heel goed. Ja, Ja. vanaf het begin. Ja, Vlaamse mensen zijn erg aardig, outgoing ook, hè? Ja. Dus je komt Als je mocht vergelijken Nederlanders met Vlamingen. Kijk, Nederlanders weten natuurlijk wat Suriname Ja. was. Aha. Suriname had... Kijk, ze hebben ons leren kennen, maar ik bedoel, Suriname is niks van België. Aha. Dus, laat me het zo zeggen. Misschien is het mijn gevoel, hoor. Het moet Misschien vooral is het van zo. u zijn. Kijk, soms heb je bij Hollandse mensen toch altijd nog een beetje gevoel zo van dat denigrerende Suriname, ach ja. Ja. En bij Vlamingen niet. Oké. Hè? Dat gevoel heb ik niet. Aha. Hè? Het gaat vooral om uw gevoel, Ja. hoor. Niet, Ja, dat hoeft ja. niet Ja, voor de rest te gelden. Ja. Ja. Maar om je een voorbeeld te geven, toen het zo moeilijk ging in Suriname, die Vlamingen waren bereid van alles te doen. Ja. Toen heb ik Surf Flandria opgericht. Zo is Surf Flandria opgericht. Aha. Hè? Ja. Dus toen ik al deze voorlichtingsdingen gaf, wilden mensen nog meer Surf doen. Flandria. Suriname en Vlaanderen. Ah, een combinatie. Laten we zeggen, Vlamingen heet buiten, en zij noemen zich vaak ook zelf zo, Flandria. Oké. Met een F. Ja. Dus Suriname en Flandria. Ja. Vandaar die naam. Oké. Ja. En toen we dus dat warme maaltijdenproject zijn gaan beginnen. En dus ik heb hier een stichting, in België een stichting, Surf Flandria. Maar in Suriname ook een stichting Surf Flandria. Dus 2 zusterstichtingen. Oké. En toen we met dat warme maaltijdenproject zijn begonnen om aan kinderen eten te geven. Ja. Ik moest iemand hebben, een organisatie in Suriname, die het zou willen doen. Ja. Die zusterorganisatie. En dat is Surf Flandria geworden. En we hebben hier, Ja. en Surf Flandria hier, heeft 18 jaar Wauw. warm eten gegeven op scholen aan duizenden kinderen. Ja. 18 jaar. Het meeste geld kwam natuurlijk van Surinamers in Nederland. Ja. Dus Surf Flandria bestond toen uit 3 stichtingen. Ja. Surf Flandria in België, Surf Flandria in Nederland en Surf Flandria in Suriname. 18 jaar. Ja, we zijn gestopt pas toen Bouters bekend maakte dat ze schoolvoeding zouden geven. Oh, Toen ja. zijn we gestopt. Oké. Ja, Zo. en ik wist precies hoor. Ik wist precies dat het Karowier Faya zou zijn. En dat was het ook. Ja. Zo. Huh? Ja. En het lijkt alsof- we zijn gestopt omdat wij zelf natuurlijk ook 18 jaar ouder waren hoor. Ja. Dus Het die bestuur. ervaring. Ja. Ja. Ja? Ja. En sommigen van ons hadden zelf ook zorg nodig. Ja. Ja. Oké. Mevrouw McLeod, die heeft dus ook veel van de cultuur van. Oh ja, Belgen lijken op Surinamers. Dat wil ik Ze horen. houden van lekker eten. Ja? Net als hoe Surinamers je dan meteen beginnen te vertellen hoe ze het klaarmaken. Net zo. Ja, hè? Ze houden van lekker eten. Ja. Oh ja. Dus er kwamen altijd graag mensen met Surinaamse als we dingen organiseerden. Ja. Ha! Ja. We hadden veel Belgische studenten in. Dus als we onafhankelijkheidsdag, maar ook mijn man zijn verjaardag, Ja. werd altijd met de studenten gevierd. En dan hadden we alle soorten Surinaamse eten. Ja. Wel, die vrienden van hun, die Belgische Ja, vrienden, ja.
verzochten ze, mag ik mee? Mag ik mee? En zo heb ik een heleboel Belgische studenten leren kennen die met Surinamers zijn meegekomen. Oké, ja. Omdat bijvoorbeeld mijn man jarig was of zo. Dat soort dingen. Ja. Leuk, leuk. Nee, Belgen, ze zijn aardige, Hartelijke mensen. mensen. Ja. Ze lijken op Surinamers hoor. Ze praten ook veel. Ja. Ik hoop dat ze niet veel klagen. Soms wel. Ja. Ik wil je vertellen van dit project. Dit is echt schitterend, schitterend. Op een gegeven moment heeft een school in Weesemaal. Weesemaal is een klein dorpje vlakbij Leuven. De leerlingen van een school in België had een project. Ja. Zullen we ruilen? En dat project was dat schoolkinderen konden corresponderen met scholen in andere landen. En die school in Weesemaal heeft gekozen dat zij willen dat doen met een school in Suriname. Oké. Dus ik was toen cultureel Ja, attaché. ja. Dus ze hebben me gevraagd, mijn schoonzus was hoofd van de Polanenschool. Ik heb gezegd, ja is goed, de Polanenschool. Ja. Een derde klas van een school in Weesemaal met een derde klas van de school van de Polanenschool. Er was geen enkel gekleurd kind op die school in Weesemaal. Want het was een beetje een chique dorpje. Rijke mensen. Ja. Jongen. En dan hadden ze een heel systeem bedacht, en ook met Suriname. Kinderen van de derde klas zijn 8 jaar, toch? Ja. Er waren onderwerpen waarover men sprak, waarover ze zouden schrijven. Elke maandag ging de juffrouw in de school en dan was een les over dat onderwerp. En dan gingen de kinderen schrijven Ja. zelf Ja. over dat Oké. onderwerp Ja. aan elkaar. Ja. En elke week ging er een brief. Surinaamse kinderen naar België en Surinaamse kinderen naar hier. En ze hebben ook foto's gestuurd. Ik weet nog, ik was dus de persoon die ze vertelde over Suriname. Ja. En 2 keer in de maand ging ik in die school Ja. en leerde ik die kinderen Surinaamse spelletjes. En kwam hier in de school een Belgisch echtpaar en leerde die kinderen Belgische spelletjes. Oké. En ze belden elkaar ook. Toen was telefoon nog niet zo'n ding. Ja. 1 keer in de maand belden ze elkaar ook op. Mijn Leuk. god, het was Ja. een geweldig Project. Ja. Nou, ze hebben die brieven geschreven. En op het eind hadden ze hier een Belgische, in de school hier een Belgische dag. Dan speelden zij een hele dag dat zij België waren. En in België speelden ze een hele dag dat zij Suriname waren. Ja. Hè? En die Leuk, dag hoor. in België begon echt als in Suriname. Zo. Met de vlag, Surinaamse Oh, vlag. ja. En het Surinaams volkslied zingen Ja. en zo. Nou, Leuk. en toen, en een van die moeders heeft al die brieven, hebben ze in de computer gezet. Getranscribeerd, En heeft aha. een boek ervan gemaakt. Oh, Mijn geweldig. god, kostelijk. Die school heeft de eerste prijs gewonnen. Echt waar? Die school heeft Dat is leuk. hand in hand. Ja. En die kinderen zijn zulke goede vrienden met elkaar geworden. Dat een Gebleven. paar van ze naar Suriname zijn gekomen. Ja. Brief. Ja. Surinaamse macho man. Van 9 jaar. Heeft foto's gekregen van die Belgische kinderen. Ja? Ja. En de Surinaamse macho man van 9 jaar schreef: Nele, dat is Nele een meisje. Ben je werkelijk zo mooi als je er op de foto uitziet? Man, mijn tante woont in Holland. Als het vakantie is, ga ik bij mijn tante in Holland gaan en dan zak ik af naar België. Om te kijken of je werkelijk zo mooi bent. 1 juli. 1 juli. Nee, die kinderen stuurden foto's. Ja. 1 meisje heeft een foto gestuurd van zichzelf. Ja. In een kortom. Ja. En ze schrijft erbij: dit is geen gewone dracht hoor. Dit is een kortom. Op emancipatiedag had ik een kortom aan. Bij emancipatie
Dat is een feest. Dan vieren we dat er geen slavernij meer is in Suriname. Dat schrijft dat kind achter die foto. Het Belgische kind schrijft terug. Oh, bij jullie is de slavernij afgeschaft. Bij ons niet, want mijn moeder zegt elke dag dat ze als een slavin in het huis werkt. Ja. En toen ze die prijs moesten gaan halen, dus in de dierentuin in Antwerpen, moesten ze hun prijs gaan halen. Wat? Ouders moesten ze niet brengen. Nee, ze gingen met de trein. En hoe gingen ze? In Surinaamse klederdracht. Kortom, Hindustan, Javan. En iedereen moest ze zien. Dus daarom mochten ze niet met de auto gaan. Ze moesten op straat lopen. Iedereen moest ze zien. En we kwamen zo de dierentuin binnen. Ik met al die kinderen. En ze zongen Surinaamse liedje. Lei, toetoe, lei, naar die oosterlei. En ze kwamen binnen. Alle filmcamera's op hun. Nee, dus dit zijn leuke dingen die ik in België heb beleefd hoor. Nee, geweldig. Mevrouw McLeod, hartstikke bedankt. Ik wil eigenlijk nog meer luisteren. Maar nou, ons programma als we samenvatten, dan kan ik zeggen, mijn periode in België is geweldig geweest. Hier en nu een podcast over de Surinaamse talen en literatuur. We hebben gesproken met Cynthia McLeod, bekende schrijfster van historische romans en dergelijke. We bedanken jullie. Je mag een podcast doneren als je daar interesse hebt. Op de website van de Schrijversvakschool kun je terecht voor verdere informatie. Tot de volgende podcast.